John, Doijwaard. Oude Harderwijker. Zaterdag gaat het weer gebeuren, jongen. In eerste plaats ben ik geen Harderwijker. Absoluut niet. Nee, echt niet? Nee, echt niet. Ik heb er wel een paar jaar gewoond. Een beetje ontwikkelingswerk gedaan, maar niet gelukt. Dus weer een echte Ermelover. Echte DVS'er ook? Ja, zo onderhand ben ik wel een beetje een DVS'er geworden. Ja, je bent ook in je taak gegroeid. Want ik heb je natuurlijk vanaf de eerste seconde bezig gezien, maar ja, het gaat lekker. Ja, nee, tuurlijk. Je moet altijd wel even een beetje wennen. Het is van jeugd naar de grote jongens, zeg maar. En dat eist wel wat andere dingen. En het gaat steeds beter. Ik vind het ook hartstikke leuk. Dus dat scheelt ook een hoop natuurlijk. Ja, zeker. En het is een lekkere groep ook. Ja, het is wel een hele diverse groep. Met verschillende karakters natuurlijk. En daar moet je wel mee leren omgaan. Maar de sfeer is gewoon hartstikke goed. Dus het voetbal is goed. Er wordt goed getraind. Dan is het alleen maar leuk. Ja, en het voetbal zoals jullie nu voor ogen hebben. Nu ook met Simon Ouali. Dat begint nu langzaam maar zeker te komen. Ja, ik denk dat je afgelopen zaterdag dat je het wel gezien hebt. Met name de eerste helft natuurlijk. Met wat wij graag willen. Gewoon druk zetten naar voren. 4-3-3. Gewoon eigenlijk een beetje de DVS manier. Gaat steeds beter. Afgelopen zaterdag, de tweede helft, was natuurlijk een stuk minder. Ja. Komt ook een beetje door een omzetting van de tegenstander. Maar ja, de wil is er in ieder geval wel om goed en aantrekkelijk voetbal te voetballen. Ja, hoe is de sfeer binnen de groep? Merk je dat het langzaam maar zeker een beetje begint te groeien en te bloeien naar richting zaterdag? Ja, nu eigenlijk wel, deze week. We hebben wel nadrukkelijk gezegd van we kijken echt van wedstrijd naar wedstrijd. En ik weet ook wel dat hier, en bij mij leeft het natuurlijk ook wel wat langer. Daar moet ik wel heel eerlijk in zijn, maar naar de groep toe niet. We leven echt van wedstrijd naar wedstrijd en vanaf afgelopen zaterdag leven we nu echt wel naar VVOG toe. Ja, en wat verwacht je van VVOG, de speelwijze? Nou, wat ik begrepen heb is dat ze nu een ander systeem spelen, dus 5-3-2. Dus toch wel denk ik wat defensiever, dus wel meer vanuit een organisatie voetballen. Ze zitten natuurlijk niet echt in een goede flow. En dat de laatste weken, maar ik denk ja, wedstrijden tegen DVS, VVG, DVS, DVS, VVG, daar kun je eigenlijk helemaal niks van zeggen. Dat zijn gewoon wedstrijden op zich. Ja. En ik denk dat het met name wel voor VVG nu, ze willen 2 wedstrijden winnen per jaar. En dat is tegen DVS. En denk zeker nu, met de positie waar ze staan, ik denk ook wel dat ze te laag staan. Want ik vind ook wel dat een club als VVG wel in de derde divisie hoort. Ik denk misschien andere mensen binnen DVS wel wat anders over. Maar ik vind het gewoon een hele mooie club. Wat thuis hoort op de derde divisie. Dus dat. Zaterdag even niet. Nee, zaterdag even niet. Nee. En we wensen je namens DVS TV in ieder geval heel veel succes zaterdag. Ja, dankjewel. Lars Dekker, lekker getraind, jongen. Heerlijk. Goede training gehad. Nee, ja, we doen geen andere dingen dan normaal. Gewoon een goede training gehad, lekker intensief. Veel beweging, dus was goed. Ja, veel beweging. En het voetbal ook weer van jouw kant heerlijk eenvoudig gehouden? Probeer ik altijd wel, ja. Nou, we zijn nu gewoon, zoals je zelf allemaal wel weet, zijn we bezig om wat meer voetbal erin te krijgen. En dat gaat nog een beetje met vallen en opstaan. Zaterdag ook eerste helft was denk ik redelijk weer, eindelijk. Het is een lange tijd geleden denk ik dat we weer op zo'n manier gevoeld hebben. Alleen nu nog een hele wedstrijd vasthouden. En we zijn er nog steeds, zoals nu vanavond ook, hard weer mee bezig om dat weer in te krijgen. Ja, en wat verwacht je van zaterdag, de wedstrijd tegen VVOG? Ja, dat wordt een potje op zich. Hè. Gooi de clichés er maar uit. Maar voor ons is het gewoon een normale wedstrijd. Natuurlijk moet je met mes op de tanden spelen, want hun gaat het waarschijnlijk ook doen. En verder zal er niet veel anders zijn, natuurlijk meer publiek, maar dan moet je ook gewoon met z'n allen mee omgaan. Maar jullie gaan door op de ingeslagen weg? Ja, de eerste helft van de afgelopen zaterdag vasthouden en dan die lijn doortrekken. Ja. Dat is wel de bedoeling. Heel veel succes erbij, Lars. Dankjewel, Piet. Oké, bedankt.